Na het succes van De Kleine Zeemeermin en Rapunzel presenteert Van Hoorne Studios dit seizoen de sprookjesmusical Doornroosje. Het is feest, ja, het is feest, wat zijn we toch blij. Tijdens het koninklijk feest voor de geboorte van Doornroosje spreken twee onhandige tovenaars een vloek uit. Ik ben dat Doornroosje. Voor haar 21ste verjaardag zal ze zich prikken aan een spinnenwiel en voorgoed in slaap vallen. Zal iemand de betovering ooit verbreken? Of blijft Doornroosje voor altijd in dromenland? Lucas? Ja? We hebben je hulp nodig. Deze betoverende musical zit boordevol prachtige muziek, Het moment waarop wij wachten, al jaren naar smachten, is schitterende decors en een flinke dosis humor. Perfect voor jong en oud. De meest magische familievoorstelling van het jaar beleef je in het theater bij jou in de buurt. Mis het niet. Bestel je tickets nu via doornroosjedemusical.nl.